Alles best een mond. Ja, goedemiddag, met Pierre van Ook. Daar. Loserie, ik ga je volgen voor de paasdagen. Dat is bij dit jaar niet zo goed bekomen. Ik heb namelijk een hotel. In Remun. Pas geopend, wa? Ja. En ja, iedereen is naar het zuiden toegetrokken omdat door de Amstel Gold Race was. En er was van alles aan de hand, zeg maar, door worden activiteiten. Dus iedereen ging daar naartoe. Hoe vragen of jij er misschien van zou kunnen zorgen dat die paasdagen volgend jaar op een andere datum zou kunnen plaatsvinden. Ik toch rekening mee kunnen houden. Daar kan ik van niks aan doen. Als ik heb je verkeerd adres. Dat zet gewoon jaarlijks is een vastgegeven. Maar wie regelt dat dan? Dat is geregeld binnen de kerk gewoon daar. Ja, ja, en daarom bel ik ook, ja, of je dat even zou kunnen veranderen. Want ja, ik zit er toch een beetje mee in mijn maag. Ik heb er toch verleerd door gedraaid. Wa? Ja. En ik begreep al, met die paasdagen en zo, en dat je dat allemaal belangrijk vindt. Dat respecteer ik ook. Maar ik zou het hier prettig vinden als je dat zou kunnen omzetten, zeg maar. Zodat ik volgend jaar ja, toch wat ruimer zit, ook in de planning. Wa? Ik denk dat je dan... Ja. Doe maar in november of zo, kan dat dan niet? Dat je dan door de paasdagen, dat is sowieso het zwak. Ik vind het geen serieuze vraag. Waarom dat niet? Ja. Zo, de kerk viert Pasen op hun vastgestelde data. En, Ja. En daar besteden de mensen aandacht aan die gelukkig zijn. En Pasen is een gebeuren binnen katholiek het belangrijkste feest wat we hebben, zeg maar. Dat is toch kerstmis of niet? Nee, Pasen, zeg maar, de verlossing door Christus, dat is het wezen van ons geloof. Ja, maar dat is toch al lang geweest? Dat is toch niet zo erg? Die verlossing, dat hebben we al jarenlang geleden gehad. Hè? Als we dat doen gewoon even omzetten, dan maakt het niet zo gek verloed. Dat merkt toch niet eens verder. Nee, ik heb je antwoord gegeven en ik versta niet met. Ja? Maar je kent het van mij gewoon veranderen misschien. Ik heb een antwoord gehoord en daar bleef ik verder bij discussie over. Ja, maar die eieren die kunnen ze toch later in de tuin verstoppen. Dat kent er ook in november. Dus wordt het kooi of doen ze in de kamer of zo. Dus dat is het probleem toch niet, gans? Als je over eieren begint, dan ja, dan met zelf geef je al aan, ja. Wat ik, maar die eieren verstoppen en zo, dat kan ook gewoon in de kamer of in de keuken. Ja. Dat vindt geen minzerk, dat weet ik zeker. Nee, maar heel veel mensen hebben ook betonnen tuintjes en zo. Nee, maar toch lekker verstoppen en zo. En hoe, hè? Als je over eieren begint, dan snap ik al dat de kennis over natuurlijk heel beperkt is. Maar paas is toch met eieren met de paasaard, of niet, hè? Ja, goed. Ik neem dit verder niet serieus, maar ik beëindig het gesprek. Dag. Maar